Vanaf de Kruiskade in Rotterdam. Kulturu TV. Wauw. Thank you. En we zijn op de Westkruiskade in Rotterdam. En we zitten hier bij... Mag ik uw naam weten? Eugenie. Eugenie. Goedemiddag, Eugenie. Met... En hoe heet u? Ik ben Astrid. Astrid, goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben Dennis Ruts van Kulturu TV. En we zagen jullie zitten met een ijsje. Zo lekker. Ja. En u vertelde dat u Kulturu TV niet kent. En u wel. Dus ik wilde gelijk weten van... Waar kent die Kulturu TV van? Van YouTube, hè? Ik Van kijk altijd YouTube nieuws. U volgt het via YouTube. En u niet. Oh, nou, dan heeft u de gelegenheid om nu te abonneren. U kunt naar YouTube, of u kunt naar TikTok, of Facebook. En u kunt zich daar abonneren en u kunt ons volgen. En dan kunt u in het vervolg alles meemaken wat wij vastleggen. En gaat er een vervolg volgen? Wij stellen dat zeer op prijs. Ja, niet serieus. Ja, dankjewel. En woont u in Rotterdam? Bent u Rotterdammers? Bent geen Rotterdammers. Waar komen... Almere. Almere. Dat is een heel eind uit de buurt. Dat is een heel eind uit de buurt. Klopt. Maar toch weer zo dichtbij, hè? Nederland is kleiner. Precies. En wat doet u hier zo? Wandelen. Een dagje Rotterdam. Je wil het echte verhaal niet weten. We komen op een feestje. We komen op een feestje. Mee. Het feestje is niet deze week. Het feestje is niet deze week. Oké, vertel. Zij komt met valse berichten. Ik zit in mijn huis te chillen. Nee, ik heb een feestje, kom. Dan gaan we naar Rotterdam. Ik denk, waarom niet? Komen we hier? Nee, mevrouw is niet vandaag. Serieus. Maar je had al cadeaus gekocht, je had een nieuwe jurk aangeschaft, iets schoenen. Nee. Dat nog net niet. Maar het is om aan te geven. Het heeft iets met leeftijd te maken. Sorry hoor, maar... En dachten we, dan gaan we niet meteen terug naar Almere. Dan gaan we gewoon een sightseeing doen in Rotterdam. Oké. En wat hebben jullie al... Nou, ik begrijp hier is Kruiskade en ik had meer Surinaamse winkels verwacht. Maar misschien lopen wij niet goed, hè? Bent u over de Kruiskade Ja. Ja? Aan de linkerkant, rechterkant? Beide kanten. En u heeft niet genoeg Surinaamse winkels gezien naar uw zin. U had liever nog meer Surinaamse winkels willen zien. Ja. En Dat is toch bekend om, Kruiskade. ja, Er heel veel Surinaamse winkeltjes zijn. En Surinaamse lekkernijen. Maar ik heb niet echt iets lekkers gezien of zo. ze zijn er wel. Of ze zijn met vakantie, dat kan ook. En ze zijn inderdaad met vakantie. Ik heb er sowieso al 2 gezien die met vakantie zijn. Dus eigenlijk is het een beetje pech. Want ik moet toch wel eventjes nu iets rechtzetten. Er zijn wel degelijk Surinaamse winkels op de Kruiskade hier zo. Broodjeszaken, sieradenwinkels, kledingzaken, Fred's cultuurshop. Er zitten genoeg winkels hier. Alleen, ja, het is vakantietijd. Dat is wel zo, ja. Maar dit is natuurlijk wel laat ik zeggen, een voorproefje. Dat je geproefd hebt van Rotterdam. En er komt natuurlijk een vervolg. Wanneer het feestje echt gaat beginnen. Dat is precies wat ik wilde horen. Ik hoop ook nog een datum uit je te kunnen krijgen. En wat het feest is, wie de jarig is, van wie het is. Ik zal je eerlijk vertellen. Als een blind paard heb ik me niet gevolgd. Serieus. Ik weet niet hoe de jarige heet. Ik weet niks. Ik hoorde alleen maar een feestje. En toen dacht ik, waarom niet? Oké, dus ze heeft hoge verwachtingen geschept, maar ze heeft niet ingelost. Je hebt niet geleverd. Nee. Maar hoe ga je dit goed maken dan? Dan komen ze terug naar Rotterdam. En dan gaan we naar het feestje. En dan gaan we lekker genieten. Dat is een belofte, hè? Je hoort het. Ik heb het gehoord. Ja, wel een dikke jaar. Oké. Dus jullie waren echt klaar ervoor? Zeker met deze temperaturen. Je hebt ook een beetje lekker losgaan. En, het leven is veel te mooi om te zitten. En vrij kort, hè, soms. Dat je Zeker, denkt van, zeker.
Ja, oh. Maar volgen jullie een beetje wat er gebeurt in Suriname? Deels. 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 Ik vind het fijn, een vrouw. En 3 weken nu volgens mij. En wat ik nog niet zie, wat ze doen, denk ik, Nou, spijkers met koppen. Als je dan kijkt wat ze met met de politiecommissaris, die ze gelijk de laan uitgestuurd heeft. Ja. En stevig. Precies. En dan vind ik wel dat... Daarom zei ik voor die 3 weken, denk ik wil niet te hard schreeuwen, want soms heb je hoge verwachtingen. En dan wordt het ergens weer de kop ingedrukt. Is dat feest de volgende week? Snap je? Ik begrijp je. Maar ik zie wel dat ik denk van... Er gebeurt iets. Ja. Er gebeurt echt iets. Ja. Juist. Ja, en daar ben ik blij om. Ja, en zijn het... U heeft dus goede hoop. En zijn er dingen waarvan u hoopt dat die eindelijk zullen worden aangepakt? Ik ga je eerlijk zeggen, wat ik denk kan ik niet zeggen. Helemaal niet omdat het op beeld komt. Nee, maar u kunt alles zeggen. Daar gaat u over. Ik hou het voor mezelf. Maar je maakt me nu wel heel erg nieuwsgierig. Want het kan alleen maar goed zijn. Het is goed, maar het kan hard overkomen. Ja, maar daar hoeft u zich ook geen zorgen over te maken. Geloof Want me. dan gaat u zeggen, u gaat zich nu zorgen maken om wat anderen ervan vinden. Nee, dat is waar. Maar soms is het wijs om bepaalde dingen. Maar is het in het algemeen belang? Heeft iedereen er iets aan? En zullen er 3 mensen zijn die zeggen van... dat doen we. Dus die 3 mensen moeten dan maar even hun oor dicht doen. Want ik hoor het graag. Nee. Nee? En als ik een liedje voor je zing? Ook niet. Oh, En ook al bied je me miljoenen, doe ik het niet. Dus- Standvastig? Oké, maar ik wil het wel horen. Misschien als we straks uitgefilmd zijn, wil ik het wel zeggen, maar anders niet. Oké, maar voor de rest is het... Ik neem aan dat het niet één ding is wat u... Nee, meerdere dingen natuurlijk. Ja, ik bedoel, het zijn... Nogmaals, ik zie het positief. Ik zie het positief. En voor die 3 weken wat ik tot nu toe heb gezien, wat ze doen, zeg ik, is al vele malen beter. Is al vele malen beter. Voor een klein beetje, hè? Ja. Dus mijn verwachtingen zijn hoog. Ja, maar zeker als dit binnen 3 weken gebeurt. Snap je? Dus dan heb Ja. ik zoiets van, ze zijn aanwezig. Je ziet en je hoort ze. In positieve zin. Zeker. In tegenstelling tot meneer Voor Trump. de rest. Ja, Allemaal. die Want ze waren allemaal... maar deze laten zien, ze laten zich zien en ze laten zich horen. En dat vind ik leuk. Wanneer bent u voor het laatst in Suriname geweest? Ik was dit jaar nog even daar. U was nog even Even. Nog even zo. En wat heeft u daar gedaan? Gechilled. Gechilled? Ik was met mijn grote nicht daar. Oké, die andere nicht. Nee, wij zijn 2 nichten. Ja? Vader, moeder, broer en zus. Ja? En ik heb nichten, wij zijn de jongste. Oh. Dus onze nichten zitten allemaal in de 70 en in de 80. Oh. Wij zijn echt, Jullie zijn de jonkies. ja. Ja. Dus ik ben met een grote nicht, zo praten we Ja. onderling, naar Suriname geweest. En dan doe je het rustig aan. Haar wil was wet. We gaan nergens naartoe, Ja. ik chill. Ja. We gaan een beetje wandelen, je wandelt. Oké. Ja. En hoe lang zijn jullie daar geweest? We zijn 11 dagen of zo. 11 dagen. dagen. Het was echt gewoon quality time met elkaar. Ja? Ja, en ik heb genoten. En wat is het leukste wat je gedaan hebt toen je daar was? Met mijn grote nicht genieten. Genieten. Ja, genieten. Ja. En dat ik vond het een eer. Genieten met een grote G. Ja. En is het genieten in de zin van dingen eten, dingen zien, dingen doen, De warmte de onder elkaar. warmte? En het eten Dus- en zo, dat is allemaal... Ik ben niet zo'n straateter, ik bedoel... maar het gaat om de warmte. Ja. Je creëert... hoe zeg je dat? Je creëert mooie momenten. Ja, oké. En dat was voor mij het belangrijkste. Ja. Ja, nee, heel fijn om te horen. Ja. En je straalt ook nu je het Ja, vertelt zo. dankjewel. En, want ik voel gewoon jouw vreugde en je blijdschap. Ja. Dat het dan een hele goede tijd was die je daar Ja, zeker. hebt beleefd. Zeker. En voor je nicht uiteraard ook. Ook. Want Ja. ik neem aan dat het vaar... Ja, hoe was het vaar? Weet je dat? Heeft ze dat verteld?
Wat voor gevoel? Ze heeft genoten. Dat zeker. Je voelt het ook, hè? Je voelt het ook. We waren volgens mij met z'n 4 of 5. En het was hecht. Niet kolossaal, want er zijn nog meerdere natuurlijk. Maar we waren met een klein select groepje. En nogmaals, we hebben letterlijk gerelaxed. Kijk, je werkt hier, hè? Dus rennen en dat soort dingen. Het is een andere manier en een andere tijd daarvoor. Maar nu was het gewoon quality time onderling. En het belangrijkste was, mijn nicht moest genieten. En dat gun je iemand. En als zij geniet, heb ik ook genoten en de rest ook. Dit vind ik een mooie afsluiting. Ja, dankjewel. Dankjewel voor dit zeer fijne gesprek. Dankjewel. Dat aan aanleiding van een ijsje dat gesmolten is inmiddels. Ja. Ik heb je zo van je ijsje afgehouden. Echt? Ja, dat geeft niet. Maar Dat was mooi hoor, van het feestje. Ja, en het feestje komt helemaal... Hey, en de volgende keer? Ja. Maar je kunt natuurlijk ook haar een keer meenemen naar een feestje dat er niet is. Dat is, kijk, ik hoef er nergens mee naar. We zijn familie, dus we zijn overal samen. Oh, jullie zijn... Oh, oké. Ja. We zijn echt letterlijk broer, zus, kinderen. Oh, nicht. Oh, ja. Maar één oma en één opa. Dus echt letterlijk. Dus Echt ik kan niet gezellig. ergens komen en zij is er niet. Dat is, Oh, nee. Maar Snap je? ja. Ik vond het geweldig. Ja. Dankjewel voor dit Jullie fijne ook. gesprek. Mijn naam is Dennis Rutsch. Eugenie Malon, zie je Oh, maar. nee, is goed. Maar dankjewel. En tot de volgende keer. Ik hoop jullie echt nog een keer tegen te komen. Ja, zou leuk zijn. Almere, Ja, you never know. you never know. Indeed. We zijn in een prettig gesprek met, mag ik even vragen? hoe Orlando. je heet? Orlando. Maar ik hoor dus dat je naar België verhuisd bent. En hoe lang? Ja, met mijn ex-vrouw, of mijn vrouw. 12 jaar voor een betere leven. En hoe beter is het daar? Nou, beter dan hier. Waarom ben je weggegaan dan? Alibi dieren, ja. Libidiri. Ja, maar als ik hier met deze auto moet rijden, betaal me blauw hier. In België betaal ik 400 per jaar. Ziekenfonds is 100 zoveel per jaar. En hier betalen jullie hoeveel? Wat zal het zijn? 100, Mijn zus betaalt, die woont in Amsterdam, die betaalt 2 zoveel per maand. Waarvoor? Ziekenfonds, En wat betaal je daar? 100 zoveel per jaar. 100 zoveel per jaar. Per jaar. Nee, serieus. Echt serieus, per jaar. Dus je adviseert ons eigenlijk om met z'n allen naar België te emigreren. Ja, maar het sfeer is anders dan hier. Ja, sfeer dit. Ja. Maar in België is werken thuis. Hey, maar je mist het wel dus. Ja, ik woon niet ver Hoogstraat, dus voor mij 3 kwartier. Ja, maar toch? Ik kom boodschappen doen naar de markt of ga naar de markt in Amsterdam. Maar het is wel in het buitenland, hè? Ja, En hoe voelt dat om tussen buitenlanders te wonen? ik woon niet tussen buitenlanders. Belgen. De enige blakkaman Ja, maar- daar in die flat. Hey, jij bent toch nu... Je woont nu in België. Je was Rotterdammer. Ja. Dan ben je buitenlander. Nee, ik heb Nederlands paspoort. Ja, maar zij zijn buitenlanders. Ja, ik ben... Hier ben ik ook op vakantie. Ik ben een Surinamer, ik blijf een Suriname. Ja, maar, oké, ben je Suriname geweest onlangs nog? Oh, 46 jaar niet meer. 46 jaar. Ja. Moet je niet een beetje... Ik kwam, maar ja, mijn motto was vrouw, kinderen, werken. Zo ben ik. Oké, en nu? Nu is mijn nieuwe vrouw. Oké, dat is je nieuwe vrouw. Ja. Je nieuwe vrouw staat anoniem met de rug naar ons toegekeerd. Het is pas uit En- Suriname gekomen, Oh. donderdag. Dus Zij is wel uit Suriname. ja, maar ze komt bij mij wonen. Oké. Sinds wanneer en hoe lang hebben jullie al een relatie? 9 januari. 9 januari. Dus het is freshly fresh. Nee, oké, je bent happy, blijkbaar. Zeker. Dus, en zeg, Via mijn broer en vrouw. Ik had die naar Suriname nog ook niet. Via één. Maar ze is ook in Suriname, ze is ook met vakantie. Ze ook- Nee, ik ben takken aan mijn broer via telefoon, dus dat mee. Ik zeg van nou een vriend, Jimmy, dus daar. Als hij naar die komt. Nee, maar wat televisie. Dus zodoende. Jim Torin Almere. Dus dat is, ja. Is mooi.
Hey, 10-4, dus ja. hey, love is all, hè? Zeker. Je weet het, hè? Dus, En deze is tot de dood. ja? Oké. Ik gun jullie. Ik Zeker, gun want jullie die we liefde. blijven niet die jong meer, eeuwige hè? liefde. Ja, van binnen altijd jong, hè? Ja, dat Van binnen altijd jong Maar blijven. ja, als je in België woont, is saai alleen toch? Ja, alibi saai. Ik begrijp dat het in België moeilijk is om Saai. jong te blijven. Ja, ik zie plaats. Jij Ik komt ben... al als kent, ja. Nee. Nee? Nee. Hoe vaak ben je dan hier? Wanneer ik boodschappen kom doen, dus... Ja, Hij kan Schiedam. Oh, oké. nee, kom vaak. Dat- En altijd, nee, joh. Maar wat hou je hier dan, wat ze niet in België hebben? Ze hebben alles, maar ik hou niet van Antwerpen. Ik kom hier ik ben in Rotterdam, maar dus ik kom bij Rotterdam. Ik kom van Wooyen, Zuid-Wooyen, Milobi, dus ja. Oké dan, maar Zuid? Je komt van Zuid. Nee, Zuidmarkt ga ik altijd. Zuidmarkt, je gaat naar Afrikanenmarkt. Ja, Afrikanenplein. Oké. Nee, het is Afrikanenmarkt, Afrikanenplein. Ja, maar die woorden noemen ze toch daar zo? Ja, plein. Oh, Afrikanen-Wooyen, oh, mina sabi. Ja? Ik weet het niet, ik ga gewoon, ja. Maar je hebt die namen dan. Ik heb genoeg, ja, mijn kinderen wonen hier, dus Ja? ja, maar 3 biggie, man. Oké dan. Hey, maar wil je ze niet even gedag zeggen? Tegen wie? Je kinderen? Zeg ze even gedag, man. Misschien kijken ze wel. Ik weet het niet. Dag kinderen. Hey, dankjewel. Maar ik moet nog naar Amsterdam. Hey, dankjewel voor dit hele fijne gesprek. En we zijn in de Batavierenstraat en we zijn bij meneer, mag ik weten, hoe heet u? Jordan. Jordan. En u bent Rotterdammer? Nou, Rotterdam, van ik in Nederland ben ik Rotterdammer. Vanuit Nederland. Vanuit Suriname, begrijp ik. Paramariboer. Mariboer. Maar vertelt u, hoe lang bent u al in Nederland? Vanaf ongeveer, vanaf 66, zeg maar. 60. Langer dan 50 jaar. Dat is Heel lang. lang. En al die tijd heeft u in Rotterdam gewoond? Ja. En wat deed u toen u hier kwam? Ik zat in de muziek. In de muziek? Ja, Wat in een band. wat- Een zanger. Ja, en ik ben een band in Delft en een band in Den Haag. En ik ben in Schiedam, verschillende bands. en Al die weet, muziek. weet u de namen nog van die bands? Nou, ja, zo lang geleden, joh. Nee. Een band heette Touch en wat dan ben ik helemaal gedaan. Wie laat hem naar bijschrijven? Ik ben de naam kwijt zelf. En wat voor soort muziek maakte u? Soulmuziek toch? Soulmuziek, yes. Ik heb, En u was zanger? ja. U bent nog steeds zanger? Nou, ja, niet meer toch. Je Maar, bent- nee, ik ben er blijven geworden toch. Zanger voor life, hè? Je, Ja, je ja. zingt van binnen. Dat wel. Welke soulpopo? Ja, dus, Zing wat er. nou, ik nog zien man. Als het er demora toe toch? Als er Nee, tuurlijk niet. Ik weet je lang niet zingen Wat is morgen. de mooiste soulpopo? Nou, nee, je cover Otis Redding zingen, zo zijn die Arthur Conley, de maat die Joe Tex en zo zingen die bij zingen. Dus, Oh, die beroemd. Sam nou nee, maar wat is dat dan bekend natuurlijk, want met Sabi dat Jordan zingen. Dat soulparty bij Kong. Nou, nee, voor zo'n beetje bijleg, hoe schrijft hij. Er was niet veel te doen om bij organiseren, hoe schrijft hij, hoe bijleg. Ik ben gaan dansen in Oslo. Nu gaat het niet meer, ik kan Giesberg worden, dat is mijn klagen. Ja, zo, dat is nu niet meer. Maar zo, bij samen gezegd, ja, in Van der Loo, een café in Jatapu Van der Loo. En daar hebben toen drinken En samen. let them talk. Ja, ben de Abrasee. Juist. En mijn broodzaak daar van nu. Let them talk bij de attendant. William Saabman binnen, we zijn naar Katendrecht ook toe een café. Nou man, nou, ja, wat Oom Nelis. Oom Nelis, die was op toen. Een café. op Delis. Dat was ook hier. Hij was hier, was lang ook in. Oh, zal wel. Niet kon vrienden, maar niet onthouden. Tenminste, zo'n missie maar man, in de samen morgen. Dat sorry, dat ik besef ook, we zijn neer, maar we tomorrow. Dus ik vergeet ook. Dat ik meer, dat alles aan de pijn, dat ik voet maar. Hersenen er ook En wat is uw naam? Jordan toch? Johnny. Jordan. Jordan. Oké. En u heeft deze buurt zien veranderen. Ja, tuurlijk is het veranderd na al die jaren. Veranderd toch? En hoe kunt u de verschillen noemen? Van Nou, er waren niet veel Surinamers toen nog. Dus. toen In Rotterdam. In Rotterdam over het algemeen niet. Je had vroeger een
Portugezen ben de voor de Spanjolen. De maat bij de Aroko. Kaapverdianen. Café, die we de maat bij de morgen van naar binnenweg. Ja, in pensioens daar zo. Ja, helemaal in de binnenweg daar. Ja, ja. Dus die baba ja, ze nama bij ja kruiskade. De Spanjolen aan de maat bij de morgen varen. Dus de Spanjolen de gastarbeiders toen. Ja, Suriname nog bij, de Suriname nog bij voor het jaar dus. En de Suriname bij las, en de Suriname allemaal bij Rocco. Las, met veel lassers. En de kruiskade hier, de kade hier. Er ontstonden veel ineens Surinaamse winkels. Nee, ja, die veel Surinaamse, Tata bij Zoutvlees en zo, is een Nederlandse man. Maar bij op contact naar dat, maar bij ik zoet met oom Jan in de Jongzijstraat. Ik was Zoutvlees en bij jou naar Suriname. In een Surinaamse winkel zit het. Nee? Nee, natuurlijk niet. Maatschappij ben ik denk dan. Nee, we bestellen Suriname kan de maar bij zeer Zoutvlees en bij jou kan. Dus als je mij bij jou ziet, dan ga oom Jan. Om Jan. Maar ben ik. Dus zo, maar waar waren die Surinamers toen nog toch? Nee. Dan pak ik 75 daar, de man kon. 78 of zo. De man die kon. De man die kon brengen en die onafhankelijk zijn, de man kon hila. Maar toen had je niet veel Surinamers. Echt niet. Maar in de chesje van Jack kon druk nog naar de straat. Druk man, ze nou wang. Alles wat fout te lezen. Je ziet dingen ze nou de met alles wat taal je. Dus Marokkaans, Turks. nee, oké, maar zijn Jersey. De man Jersey met micro, maar de met gewoon het taal je verstaan de man voor Afrikaans ja. Ja, bij Afrikaans. Nee, de met afstaan de met hem niet verstaan de man schrijft. De met ook dat ik en staat niet zo bon. Maar ja, zo is het toch. In een samen de man maar de met man dat hoe Jersey schrijft wat kunnen betalen maar moet dan. Dus maar ben gezellig, het was echt gezellig toen. Ja, hè? Ik was jammer, maar dat is sweetie. Ik ben sweetie. Dat was ook makkelijker toen, hè. Tuurlijk ben ik makkelijk, alleen ben sweetie. Je mag ook reden, ja. De ben discrimineren met magie. Suriname, de man met sap Suriname schrijf. Je kan lachen de man dat hier Suriname ben de man kolonie tata. De man met sap Surinamers, Nederlanders. De man met sabono. Om ben lachen de man dat hier, hey, Suriname ben de kolonie Nederland ben de pasja Surinaamse militairen ben aan het kampement weer lachen maar uit. Maar heel veel mensen wisten dat niet. Ze wisten het niet, Nederlands niet ben. En nu heb je een programma de kinderen die Nederlands kunnen mij leren, de Surinaamse meisjes gelukkig. Dus mij weer de afro gewoon hoe bakken in Surinaamse pching. Dus mijn strijden weer met afro bijou weer. De leren Nederland, jonge Nederlandse meisjes leren dat zijn Surinamers ben voor Nederland. Dus zo gaat maar vroeger geen Surinamers nog. Dus dan, ja, ze zijn met de voor. Hoe was je dag vandaag? Wat doet u op zo'n dag? Die oorlog bijna doet voor morgen toch? Snap je? Nee. Zij moeten die oorlog bijna doen als morgen. Maar omdat u oud bent, wil u zeggen dat u niks doet? Nee. U kunt toch gewoon... Oh, bent u? Oh, denk je dan. Ik wil ook weer 72. 79. Tuurlijk. Bijna 80. Ja, Oké. 3 met 80. Bijna 80. 3 met 80. Tuurlijk. En heb garo. Je weet het. Met 80. Nou, dat naam. Je te kwam van je. Dat Ja, u maar me dan zeggen. zou ik met hem wat door zijn je talent zie dat in de kader zie. Maar door zijn als je toe wat probleem dat mij moeilijk is met beetje actie pussy. Ik het probleem nog door is ik vader. Ja, tuurlijk. De mensen moeten maar zo maar aan in de zaal toch mensen moeten maar aan achter. Zomaar. Ja, het gebeurt toch. Alweer een controversie. Ja, grondtapu. Moro We no onverschillen maar respect dat is respect voor elkaar. verschil met vroeger en nu. Ja, daarom juist toch. Maar bij respect elkaar, no respect. Maar je kijkt in de volgende situatie in Suriname, Moro. Ja, tuurlijk, maar ja, no de maar Wat ga je volgen dan? ik ben aan zender ben de voor de man bij de ben kan op televisie. Maar man pora man de man kom dus Maar hoe lang, wanneer bent u voor het laatst naar Suriname gaan? never. Nooit. Echt niet. Dus sinds ik kom. Dus je is een passen aan de... De met televisie met Lucan nu dat ik meer dat ik afrouw win en PV avant voor boterpartij afrouw win Simons. Dat besef dat Simons win en de man koude man die man ontslag.
militair zijn. Dat niet leest, dat ben daar nu straks. Wat vindt u daarvan? Ik vind dat ik de man lukt dat doen, if je Brunswijk schrijft, doe mee. In een partij voor Simons, in een coalitie. Dus ik hoop dat ik de boom met maar kom vooruit, want de man goed op de goot. Alles is maar aan. Frans stoffen daar. Ja, de man, olie, alles is er. Ja, de man moet ons keraman, seraman, vis, alles aan daar. Maar om een jaar in jaar Holland. Vanaf Om een jaar in. vanaf 66 kom je. 60 jaar. Nee, 59. Tot 60. 60 jaar, 60. 59. 59 jaar. Maar je taxa dan toch met de. Mama, zeg nou man. Ik nooit die passa naar mij tak, hè? Tuurlijk. Maar zo, wij vergeten. De man zijn in everything. Zeg everything aan man. Oh man, nee, tak Klaus. Dat is zo Klaus. De man dat close aan Beatrix maar. Ja. Zeg everything aan toch. Met de 20 jaar bijna, die kan niet lang. Maar dat zijn niet vergeten nooit meer. Nee, toch everything aan toch. Maar in een tessa mora futu. In een waka in een girl. Maar adem is ting, adem broeder. En die broeder en die broeder alles voor allemaal de. Maar als je gewoon nou je schrik, je wat veranderen. Ja, veranderen wel. If you want me to met tapuku ik naar wat tapuku voor bij Holban beser naar Hoge Straat daar bij Holban beser wordt. Daar boven ik naar wat tapuku ik jong boy 12, 14 jaar. Ik kan want dat afstraat veranderen helemaal drapen. Straat voor is een Vreestraat. Oké. In de Vreestraat. In een geboren zijn nou. Geboren drapen man. Nou, ola. 2 jaar. Je hebt zitten. Je hebt zitten. Je hebt zitten. Dat was wel een 2 jaar. Ja, oh wel. Ah, 2 jaar. Die moet dat zijn nou. Wel, dan is het nou toe. Is dat zo nou? Ja, ik zie met mij zelf nou. Ja. Maar je doet dat zo nou toe. De familie. Ja. Familie. Ja, familie. Tuurlijk ja, familie zijn, maar je zelf zo nou. Ja, dat snap ik wel. Maar ja, familie zijn nou, full familie. Maar nooit jij bij kon je niet edden voor dat je tap 80 jaar of tap 60 jaar. Je want we pakken voor. Maar mijn abis maar zijn naam dan pemo gorang. Je naam is wat dan? Nee, maar samen maar ab egi sani. Maar hoe lang in de chatsa? Zo sani. Hoe lang in de shiatsa? Nou, vanaf nee ben je daar ben tapu ben kan in Nederland. Ik heb tap 70 jaar. Dan ben je een feest na dat voor tomorrow, die feest, daar ben ik ongeveer een feest naar Missa. Als 70 jaar ben ik gewoon ongeveer een feest aan het zien. Oh, dat is geen. Ja, dat is niet wel. Maar nog zo wat van de bek, dat is een potje hoe lang? Altijd komen dan met gomor dus. Maar als een afverlangen dat die want go. No? Was aan een kari dat kolukuma was aan next. No way. In een kiskeppenveld dat die want go in een plane go aan zijn nang. Tuurlijk denk ik zijn naam fout even, maar dat het drang naar de echt. Ik heb drang voor zijn naam. Nee. Ik heb drang. Ik kan niet aan doen. En of dat ik met discriminatie uit. Van met discriminatie naam. Maar wat is mijn odi? Want kan je zeggen dat Mina voor mijn moro. en dan een buurman bij de. Abi, dat is maar samen zijn, biggest maar zijn. Meestal dat de, ja, zijn de Nederlandse de mati zou bij Abi. Maar de man dedek ba, de man gribik ba. Traman de ini zijn also, de man plek helemaal, de ini bejaardenhuis, de man die ini zorgt. Dus, ik zei, want nou dat ik niet deed. Want ik zei, gebruik droga toe. Ik heb droga toe. Maar ik zei, ik gebruik heavy drug. Die corona bij de IC, bij tapado. Ja, tuurlijk. Alles maar toch, ik ben kap, alles aan. Alles aan, neem ik kap. Nee. Ik ben maar gewoon aan straat toe. Maar ik ben niet gasstraat, weer ik kap. Tram, ik ben maar gewoon, tram naar weer rijden. Dus corona bij heavy, dat ben ik gevaarlijk zijn, ja. En toen werd dat als we man mee proberen voor het braden van amang lang sang. Dat maak ik zelfs dan de lang daar laatst. Ja toch? Ja toch. De lang doen moeilijk. Opsa. Hè? Opsa. Nee, met bibra wel. Ja? Maar op de eerste man sang kiezen, sorry. De man was net over corona pisten dat het. Daar man kiezen daar amang. Er is snel, ik was net binnen een jaar man. Daar kiezen. Ben amang bin ziek amang ben dan. De man bij tot ik aan ambulance. Nee, amang gwa ziek is toch. Ja gwa ziek is man lukt dat man in tang in kan gwa zo moro.
En ik dacht, man, je kunt me gelukkig man, die is een beetje naar man of zo. Het was echt zielig, man. En mijn vrouw zei, ik heb man te zingen, maar ze zei dat hij gezellig, man, is hij. Ik ben een tof jongen, man. Dat man, mijn andere staat, nog kies aan. Maar misschien bereik ik ze aan mijn lasten weten. Kan hem abbehamen, dat denk ik, maar mijn last, godzijdank. Maar met pijn aan mijn voeten, omdat hij met technisch koffers voorziet. Dan mijn pijn aan mijn voeten, kotie aan zo dan. Maar voor de rest, mijn last voor, ik kon zeggen, maar als hij mij heeft het thema. Ik weet dat het jongen. Missa ben er van lang, maar ik ben nog beter samenbakken. Missa, want als maar met politiek. Dus als maar bij verwaarloosing zijn, want als mij reizen door het tramheer, dat die cora's mij reizen, als maar te risico. Nou, dan corona. Ja? Nee, dat ben ik corona ben bestaansreserve. Gewoon lang, kies maar lang zijn, zingen lang, kouro, ja, daar verwaarloosing, want dan heb ik toch bij reizen, ik weet dat politiek moest belangrijk. Ja, ik ben een soort wethouder in Haarlem. Ja. Dus als men dat kon doen, dat is dan met missa, dat men daar liever zelf niet. Maar ja. Dus dan. Tuurlijk, ja. Maar mijn is daar niet komen. Maar ik denk dat je ja Mijn man kreeg maar. Mijn dat ik wat doen maar, ja, mijn go vara. Tem af en toe me go, niet als om nou gewoon. Maar ja, maar zei die toren uit op. Tuurlijk. Eenzaam. Nee, meer eenzaam, nee, voor mij eenzaam. Nou man, eenzaamheid, nou, meer eenzaamheid. Dat nou nak niet. Oké. Je mag eenzaam, je mag voor eenzaam is recht toch? Nee. Maar als maar eenzaam, maar ja, als maar zo'n want, dus maar op contact zitten, dat is maar vooral. Dus man, zo is er geen contact. Ik heb geen contact nodig met dat. Maar ja, toch met dat je toch aan is toch leuk niet doen. Ja, mooi. Mijn breedte dat je dat kan aan toe. Nou, ik vind het leuk. Ik vind het leuk, dan kan ik het toch. Salam dat ik zo lang als maar. Dan zijn dan man. Ja, ik ben leuk, dat kan hij toe. Nou, ik vind het echt leuk. Jopen. Tegel daar zo. Kulturu.com. Ik kan ook al interview. Internet wel. Even wacht die dochter niet. Op internet kan hij niet lukken naar dochter niet. Juist, dat heb ik al. Als maar modern, als maar nog modern is, maar niet zo zijn als maar abidden. Maar mijn modern morgen, dat ik gewoon niet. Maar dochter niet wel, want dat en wel lukken is aan. Daar kan lukken. Nee, ik kan gewoon dan nee, also dan toe gaan dan. Maar ook naar mijn dochter. Oké dan. Thanks. Thanks voor het Hi. Power. Hoe ben je bereid dat kan hij toe? Ja, dat is leuk toch? Leuk, ja. Echt leuk. Ja, toch? Tuurlijk. Ja, hoe ben ik op zo'n dag? We moeten met deze man even praten. Assalamu alaikum. Ja? Nou, Power. En we dat mooi shit Oké. Lobby. Ja, en we zijn hier bij Ronnie van Billboard op de Westkruiskade nummer 47. En vertel, wat speelt er in de wereld? Wat is er gaande? Oh, er gebeurt zoveel. Er gebeurt zoveel, want ik ben een trouwe televisiekijker. Ik volg de media zo'n beetje op de voet. En jullie ook natuurlijk. Maar dan zie je zoveel langskomen dat je soms heel veel vraagtekens zet je achter. En je stelt jezelf ook bepaalde vragen van dat, hoe kan het nou zo fout gegaan zijn, zodat er al jaren, eeuwen zijn er al gigantische fouten gemaakt en dat er nog steeds fouten worden gemaakt. Dan vraag je je eigen af van hoe zit dat, hoe komt dat? Daar zet je vraagtekens, want je hebt geen antwoord voor. Want de mens die kan zo ver en zo diep gaan in hun gedrag, de manier hoe ze kijken naar de mensheid. Dat op een gegeven moment dat het lijkt alsof er bijna dat er een gigantisch verschil steeds groter wordt tussen de lagen. Ja, dus arme laag, tussen rijke laag, tussen arm en rijk. Het lijkt alsof de kloof steeds groter wordt. Je gaat steeds meer. En waar merk je dat aan? Nou, aan het gedrag van mensen en sowieso. Dat begin je altijd aan de top, wereldwijd. Als je enkel maar kijkt naar Rusland, naar Israël, naar al dat soort zaken, dan vraag je eigen af van waar blijft nou het menselijk gevoel, waar blijven de waarden van de mens?
wordt dat nu bepaald door geld, door kapitaal. Ja. Uiteindelijk moet je besluit nemen dat dat het is. Want uiteindelijk zie je dat als ze zeg maar, oorlog voeren met elkaar, dan draait het meer om, of het gaat om grondstoffen, of het gaat om land, of het gaat om, ik weet het niet wat allemaal, maar allemaal het materiële. Ja, het is alleen maar materieel. Het is dus Materieel, bezit ja, en uitbreiding, expansie. Ja. Maar als je het zo vertelt, dan komt bij mij direct Afrika. Oh ja, bovendrijven. ja, daar is het zo een beetje begonnen. Hè? Want als je het over grondstoffen hebt Ja. en de voormalige kolonisten, Ja. die er nu uitgeschopt worden in bepaalde Afrikaanse landen, vinden dat niet fijn. Nee, Dus zeker niet. hoe kijk je daar tegenaan? Nou kijk, laten we eerlijk zijn, de wereld is aan het veranderen, de mensheid is aan het veranderen. En als ik ik ben niet echt zo'n trouwe religieus bijbelganger, maar bepaalde dingen die staan al in de Bijbel, dus het is geprofeteerd. En dan kijk ik het ook vanuit die oogpunt van dat het is geprofeteerd. En als je ziet dat wordt geprofeteerd is, dat het ook daadwerkelijk zichtbaar wordt, fysiek wordt, Ja. dan moet je ervan uitgaan. Dan maak ik mezelf niet te druk, want dan weet je dat het allemaal al voorspeld is. Om een rust voor mezelf te hebben. Maar als je dat nou ziet en het gebeurt op de manier zoals het beschreven is, voorspeld is, is er dan geen twijfel of dat verhaal wat neergeschreven is door een bepaalde groep mensen in een bepaalde tijd met een bepaald doel voor ogen, of dat strookt met de realiteit zoals die zich nu ontvouwt, of dat er een programma wordt nageleefd of dat wordt geprobeerd iets te realiseren wat ze hebben opgeschreven, maar wat niet per se waarheid hoeft te zijn. Omdat er ook een andere waarheid zou kunnen bestaan. Sowieso, maar kijk, voor mij als persoon en als leek, dan als ik iets uit de Bijbel haal en ik zie dat het ook vlees wordt, dat het ook gerealiseerd wordt, dan heb ik gigantische vraagtekens. Maar je kan het grootschalig bekijken, maar je kan het ook kleinschalig bekijken. Je kan het ook bij jezelf bekijken, kleinschalig. Dat wat eigenlijk zeg maar voorspeld is, zie je dat ook gebeuren. Ja. En dan wordt het voor mij heel moeilijk en complex om eraan te gaan twijfelen. Want ik heb een bepaald soort beeld van het leven dat ik zeg van, kijk, leven wordt zo'n beetje bepaald door energie. Energie. Ja. God is voor mij energie. Ja. Ik zie het niet als iets anders. Want overal waar je bent, waar je zijn naam noemt, zal je ook reactie krijgen. Maar dan ga ik ook weer vanuit de Bijbel, van wat geschreven is, wat geprofeteerd is, zie je dingen gebeuren. Dan wordt leven voor mij steeds duidelijker, het wordt transparanter, dat ik zeg van hier zit bij bijna geen twijfel aan. En het is energie. Energie gaat in mensen zitten en laat mensen soms doen bijna in opdracht. Weet je wel? Ja, ik vraag je dit, ik stel dit tegenover jouw verhaal, omdat ik ooit heb gelezen dat er verschillende versies van de Bijbel zijn. En bijvoorbeeld ten tijde van de slavernij waren de slavenhouders, die hadden een Bijbel voor de witte mensen en een Bijbel voor de slaven, tot slaafgemaakte. In de Bijbel van de tot slaafgemaakte stonden bepaalde passages, die stonden daar niet, omdat die zouden kunnen aanzetten tot rebellie tegen de slavenhouders. Dus waarom ik dat vroeg is, omdat ik weet dat bepaalde passages uit zo'n Bijbel werd gehaald. Daarmee zet je de deur open, dat er ook in die andere Bijbel dingen worden toegevoegd die niet per se waar hoeven te zijn. Vandaar dat mijn vraag was... Van... Ja, kijk, maar dat maakt het zo complex. Hè? En eerlijk gezegd filosofeer ik graag daarover. Ik zet voor mezelf beelden naast elkaar, stukken naast elkaar. En uiteindelijk trek ik een conclusie of een besluit daarover. Want we zijn ervan bewust dat als je over het religie praat, dan weten we van dat er heel veel aangerommeld is. Ja. Er is heel veel aangelopen, dat zijn de feiten. Ja. Als je alleen maar bepaalde landen naast elkaar zet en je ziet van wat er allemaal daaruit voortvloeit, dan kan je eigenlijk alle besluiten eruit trekken. Dus dat is mijn beeld daarover. Maar het is een heel complexe materie. Maar je mag erover filosoferen uiteindelijk enkel maar om een bepaald rust voor jezelf te creëren. Want dan zie je eigenlijk wat de werkelijkheid is voor jezelf. Ja. Maar als je dat ook in de praktijk ziet,
dan weet je van dat er een kern van waarheid erin zit. Ja, maar je hebt natuurlijk ook altijd een tegenreactie. Want neem bijvoorbeeld wat er nu in Gaza gebeurt. Ja? Daar zeggen de Zionisten, die zeggen, ja, God heeft ons dit land toegezegd, ons beloofd. Maar waar is dat toch gebaseerd? Op een boek? En die mensen zijn er heilig van overtuigd. Althans, de Zionisten, niet alle Joden hebben dat. Hè. Er is ook dus nog een conflict binnen de Joodse gemeenschap zelf. Tussen mensen die voor en mensen die tegen zijn. Mensen die zeggen, luister, wij zijn hier in 1948 naartoe gekomen. Wij zijn ontvangen door de mensen die hier woonden, het Palestijnse volk. Die hebben ons in huis gehaald. En op een gegeven moment is een deel van ons zich tegen gaan keren en is zich land gaan toe-eigenen. Ja. Dus die eenheid is niet zo'n... Het is niet een solide basis. Nee. Er is ook een deel dat zegt, wat hier gebeurt klopt niet. Ja. En als je dat dan ziet en je weet dat er fundamentalisten zijn die dat beweren, dan maak ik me wel zorgen. Ja, kijk maar, weet je wat het is? Ik geloof er zo sterk in dat de waarheid achterhaalt altijd. Je mag het doen of zetten van hoe je dat wil, want het is een complex iets geworden. Het is zo lang geleden. Ja. En uiteindelijk om achter de waarheid te komen, dan is het heel moeilijk. Enkel maar heel simpel, voor mij heel kort, is van dat de mensen die zelf in Israël wonen, die zitten nog geen 100 jaar daar. Nog geen 100 jaar. Maar ze bepalen wel van wat er gebeurt. Dan vraag ik me eigen af, moet dat een stukje compleet maken van hoe ze de religie hebben opgebouwd en hoe ze het hebben verspreid over heel de wereld? Is dat een stukje wat het compleet moet maken, zodat het op de werkelijkheid gaat baseren? Want het geloof hebben ze helemaal naar hun hand gezet. Ja, ze hebben het naar hun hand gezet. En dan als er stukken komen waar je aan gaat twijfelen, moeten ze het zo compleet mogelijk proberen te maken. Ze zijn 100 jaar er naartoe gegaan en uiteindelijk hebben ze het helemaal eigen gemaakt. Dus dan gaat het stukje wat ze zeg maar hebben vastgelegd op papier, het moet kloppend zijn. Ja. Weet je wel, en dat maakt het zo ingewikkeld. Maar als je maar ervan uitgaat en focust van dat de werkelijkheid komt altijd aan het licht. Hoe lang het ook mag duren, komt de werkelijkheid aan het licht. Dan kan je dingen zien gebeuren. Ja. Maar het is complex. Het is heel complex. Enorm complex. Ja, maar het is wel... Het houdt me wel bezig. Ja, het houdt je natuurlijk. ook bezig. Dat is de basis, hè? Dat is de basis, want voor mezelf zet ik ook dingen op een rij. Ja. Ik heb ook heel veel vraagtekens. Want ik zit ook af en toe naar programma's te kijken en dan hebben ze het over landen die zeg maar ook in de Bijbel enorm belangrijk waren. En dan op het moment wanneer ze daar zo aankomen, dat zijn bevestigingen, dat zijn kleine bevestigingen. Klein, heel groot, want ze hebben het verhaal zeg maar kromgetrokken. Maar als ze naar dat soort landen komen, wat enorm belangrijke landen waren, zie je in religieuze tijd, in de tijd van Jezus, dan komen ze daar zo en dan zie ik enkel maar mensen van mijn soort eruit komen. Ja. Maar het is ook wonderlijk om te zien dat er in het Midden-Oosten, in het Noord-Afrika, dat daar dus, ik wil niet zeggen Caucasische mensen, witte mensen overheersen. Ja. Op een rare manier, terwijl het een stukje Afrika is. En het zag er heel anders uit. En het zwarte gedeelte van het Jodendom wordt een beetje in het verdomphoekje geschoven. En daar hoor je nooit zoveel over. Je hoort er wel over wanneer dat ze gediscrimineerd worden. Of bijvoorbeeld niet geaccepteerd worden. Kijk, het is een heel complex iets hoor. Maar ik denk dat voor mezelf trek ik een conclusie van dat het anders in elkaar heeft gezeten. Anders in elkaar had moeten zitten. Maar de werkelijkheid is soms heel hard en heel pijnlijk. Maar er zijn redenen waarom ze het omgedraaid hebben. Er zijn dingen gebeurd. Ja. Er moeten dingen zijn gebeurd waarvan ze denken van dat dit moeten we kapen. Ja. Er zijn dingen gebeurd, wonderen zijn er gebeurd. Er is heel veel gebeurd. Maar en puur vanwege dat je niet meer erachter kan komen, dan moet je maar gewoon op je knieën gaan en heel normaal blijven doen. Rustig. En dan gaat het zijn werk doen. Ja. Zo sta ik erin. Ja, zo kijk ik. Ik hoop, en eigenlijk ga ik er ook vanuit dat de waarheid altijd boven komt. Ja, tuurlijk. Of het dat is veel sterker. De energie is veel sterker. Ja. Je ziet het niet en daarom kan energie jou verrassen. Ja.
Want het kan in jou gaan zitten, het kan in mij gaan zitten. Het kan ons dingen laten doen waar we niet helemaal erachter staan. Ja. Maar de energie die gaat zo inzitten en dan gaat je zeg maar, helemaal bewerken. Ja. Je gaat moeten doen van wat zeg maar, opgedragen is. En dan moet je zo nederig blijven, zo nederig mogelijk blijven. Ja, inderdaad. Ja, Maar ik bedoel, ik ben het gewoon met je eens. Ik ben het helemaal met je eens. Ik kan je goed volgen. Ja. Als ik zit, dan filosofeer ik daarover. En ik zeg één ding eerlijk, het geeft me enorm veel rust. Ja? Het geeft me rust. Ja. En wat je nu ook allemaal om je heen ziet gebeuren, weet je wel, dan je vraagt je eigen af van hoe kan een mens nou zo zijn, zo met een ander mens omgaan. Maar als kleine man sta je zo machteloos dat je ernaar moet kijken en uiteindelijk in hand van de Heer laten. En dan sta je echt machteloos of Tuurlijk, heb je het gevoel dat je machteloos bent? Want dat is het verschil, hè? je hebt het gevoel, maar sowieso vanwege dat je klein bent en dat je weinig kan doen, dan geeft het een machteloos gevoel. Ja. Het is een gevoel, maar het is niet per definitie machteloos. Want als jij dat hebt en ik heb dat en die meneer en die mevrouw hebben dat ook en je komt bij elkaar, dan heb je al 4 mensen die hetzelfde vinden en dan zou je dus iets kunnen ondernemen. Dus in feite... Ja. Kijk, maar we zitten wel in een wereld waar macht en geld bepaalt. Hè? Geld en macht die bepaalt. Maar zelfs Heel dat, kun je En dan kraken. als je jongens hebt die aan de top zitten en die dit bepalen, dan denk ik van vaak dat je dan soms machteloos komt te staan. Ze willen je het gevoel geven dat je machteloos staat. Ja. Want ik weet dat er bijvoorbeeld in Amerika bijvoorbeeld is er nu iets aan in voorbereiding. Om volgens mij is het de 17e september willen ze een lockdown doen. Dan willen ze de economie 24 uur stilleggen. In Amerika. Ja, om te laten zien aan de machthebbers, dit is onze macht. Oh ja. En als één dag alles stil ligt, wat de economische gevolgen zijn voor de grote mannen aan de top. Dus als je dus georganiseerd bent en je wil echt iets doen, dan moet je organiseren. Als je allemaal met één mond kan praten, dan kan je wel een hele hoop doelen bereiken. Want wij bepalen dat zo'n beetje. De massa die bepaalt dat zo'n beetje. En die massa bestaat uit allemaal individuen. En maar je moet niet blijven denken dat je machteloos bent. Nee. Het gevoel begrijp ik. Ja, kijk, maar als eenling, als één persoon, dan voel ik, dan denk ik dat ik machteloos sta, want ik zit vaak naar het scherm te kijken en dan zie je dingen waarvan je denkt van, shit, hoe kan dat? Als je niet een manier vindt om emotioneel op een bepaalde manier ermee om te gaan, dan zit je zo te breken in je woonkamer dat je, als je kijkt, dat je er gek van kan worden. Ja, dus dan moet je een manier vinden om ernaar te kijken en ook ermee om te gaan. Er zijn best veel mensen... zijn harde beelden die ze laten zien, wat voor frustraties kan zorgen. Geen televisie meer. Nee, die reden. Ze zijn er bang voor geworden. Om die reden kijken. Ze zijn er bang voor geworden. Ja. Dus de wereld staat op zijn kop. We hadden het al een keer erover. Zeiden we ook van dat de wereld staat op zijn kop. En dit is misschien pas het begin. We hopen het niet, maar de kans is groot. Nou, als die emmer omgekeerd wordt, dan komt dat wat boven zit, komt onder en dat wat onder zit, komt boven. Dus zo'n omwenteling is aan de ene kant goed. Ja. Het brengt veel leed met zich mee. Ja. En we hopen dat zij die grote nadelen door ondervinden, dat die op de een of andere manier genoegdoening kunnen halen. Ja, zeker. Op wat voor manier dan ook. Ja, kijk, laten we eerlijk zijn, we staan er niet bij stil, maar er is een dusdanige omkeer aan het plaatsvinden, waar je als individu er niet bij stil staat, maar het is wanneer het moment daar is, dan ga je het zien. Weet je wel? Want het gaat zo snel, het is bijna global aan het gebeuren. En uiteindelijk, pas wanneer het keiharde werkelijkheid daar is, dan ga je het zien. Ja. Maar dus het kan heel veel als het gaat werken, maar het ligt er net aan vanuit welke hoek je het zoekt en bekijkt. Ja. Maar de wereld die staat op zijn kop met al die gekke dingen die er gebeuren. Als je kijkt naar Suriname, van wat er allemaal was gebeurd. Gelukkig is daar nu een stukje niet gelijke rust, want je weet niet wat de nieuwe partij gaat bepalen, hoe ze het gaan doen. Maar je gaat ervan uit, ze heeft een goede uitstraling, een goede uitstraling heeft ze. Dus je gaat ervan uit dat het daar ook wel goed zal komen. Dus je bent hoopvol wat betreft de nieuwe regering? Ja, wat die mevrouw aangaat, heb ik de goede hoop in. En dan hopen dat dat allemaal ook zo goed uitpakt. En zijn er punten waarvan je hoopt dat die als eerste worden aangepakt?
Nou kijk, de basisdingen. En sowieso, ik zit hier, ik heb het niet slecht. Ik kan wat broeken hier verkopen en ik heb mijn eten en mijn drinken. Maar de mensen die daar zo zitten, daar draait het om. Ja. Dus dan zijn het de basisdingen die eerst aangepakt zouden moeten worden. Scholing, zorg, al dat soort dingen die zouden de eerste aandacht moeten krijgen. Kijk, en als ze dat ook gaan doen als wat ze hebben afgesproken, wat ze allemaal verteld heeft, dan denk ik dat het wel goed moet komen. Maar ze moeten wel lange adem hebben. Want het is niet iets wat je in 1, 2, 3 jaar gaat kunnen realiseren. Nee, maar ze laten geen gras overgroeien. Ze laten sowieso geen gras over groeien. Maar ik denk, kijk, je hebt nu met een vrouw te maken die heel moederlijk overkomt. Ze heeft een goede uitstraling. Ja. Weet je wel? Ja. Ze praat over goede en belangrijke dingen. En dan ga je ervan uit dat het wel goed zal komen. En we moeten ook als een blok achter haar gaan staan. En er alle ruimte geven om de dingen te doen op haar manier. En na 4, 5 jaar dan gaan kijken van hoe is het gegaan. Ja, ja. Waar zijn we tevreden mee en wat moet beter en wat kan sneller. Dus een goede afweging maken. Ja. Ja, ja, want ik heb laatst begrepen dat de officier van politie ontslagen is. Ja, in verband met vermoedelijk dat stukje had ik ook gelezen. Corruptiezaken. Ja. En, ja. Nou ja, ik vind dat behoorlijk ja, dat zeker je weten. op zo'n positie even zeker weten. Ja. Zeker weten. Waar de rotte appels zijn, moet je gelijk eruit wippen. Want je gaat die persoon niet kunnen veranderen. Want anders was die persoon al met de goede intenties erin gestapt. En als hij een verantwoordelijk gevoel had naar de gemeenschap toe. En op lange termijn denken, dan denk ik dat hij wel zijn best had gedaan. En daar was hij niet gelijk met de graaie gedrag daar binnen gestapt. Dus het is goed dat ze gelijk grote opruiming maken. Juist, ja, precies. Ja. En weet jij toevallig of er al een nieuwe kandidaat is voorgedragen? Of voor die positie? Nee, dat denk ik niet. Maar ik denk dat met de stap al dat ze zet om de rotte appels eruit te gooien, denk ik dat ze al een stukje op voorbereid is om te screenen, om te kijken van wie is de beste persoon om daarop te zetten. Het risico is er altijd. Ja. Maar ze kan er werk op een dusdanige manier doen om ze goed te screenen dat de kans vele malen kleiner is geworden. En ze zet hele strenge regels. Ja. Dus de persoon die gaat zitten, als die persoon een fout maakt, dan weet je van dat dan kan het voorgoed mijn leven afgelopen zijn of ik zal het land moeten ontvluchten. Nou, en daar kan je alleen maar het beste eruit halen. Ja. Ja, dus laten we hopen. Het is bij deze mevrouw geen woorden, maar daden. Maar daden. Ja. En daarom was ik blij toen ik hoorde dat er een vrouw het stap voorgedragen werd. En ze heeft een heel goed vertrouwelijke uitstraling. Dus ik heb de hoop daarin. Even de 5 jaartjes geven en dan kijken hoe het uitpakt. Ja, fijn, lekker. Ja. Nou, ik ben onder de indruk van je algemene kennis, de dingen die je me vertelt. Ja. Dit is allemaal wat ik als ik thuis zit in mijn vrije tijd, dan ben ik over al dat soort dingen aan het filosoferen. Ik zet beelden naast elkaar en dan trek ik een besluit of een conclusie. En dan, kijk, als het goed uitpakt, dan denk ik van, ik heb het toch goed gezien. En dat geeft een enorm goed gevoel. Ja, toch een beetje voldoening toch? Ja. Dat geeft een goed gevoel. Hey, mag ik je hartelijk danken voor dit zeer prettige gesprek. Ja, graag gedaan. Ja? En ik hoop je de volgende keer weer te mogen spreken. Is goed. Over een ander onderwerp, dat brandt op je tong. Ik praat graag over dit soort dingen. En vooral als het opbouwend is. Oké, tot de volgende keer. Is goed. Dankjewel. Nog bedankt. Hey, en ik sta hier naast Agosu Bomani. Oké dan. Yes. En jij bent Rotterdammer? Ik ben een Rotterdammer, geboren en getogen, Witte de Witstraat. En ik ben nu met jullie op de prachtigste straat van Rotterdam, de Kruiskade. Let's go! Oké dan. Hey, wat gebeurt er in Rotterdam? Rotterdam, vandaag is het dag dat je ziet de mensen gaan lekker de deur uit. Iedereen is aan het chillen, de mensen doen boodschappen, de mensen geven wat centjes uit, de mensen eten wat. Maar zo gaat het als het weer een beetje lekker is en mooi is in Rotterdam. En wat doe jij zelf? Ik ben zelf een influencer, een dancehall artist, een producer, een motivational speaker. En ik leer mijn broeders en zusters om van de schepper te houden. Dat is wat ik doe. Amen. Oké dan. En hoe doe je dat?
Op social media voornamelijk. De meeste mensen volgen mij op social media. Agosu Bomani. Ik zeg ze dat ze van de crack af moeten blijven. Ik zeg ze dat ze van die stinkende alcohol af moeten blijven. Die Kamagra, al dat soort rommel, ongezond eten. Ik leer mijn broeders en zusters gezond door het leven te gaan. Zeer belangrijk. Love yourself. Oké dan. Hey, en dat is nummer 1. En als tweede heb je... Hoe ga je door het leven? Wel, het beste wat je kan doen is eerst onder de vleugels van de schepper schuilen. Daar zit de motivatie die je nodig hebt in het leven. Daar ga je de liefde vinden. Daar ga je de wijsheid vinden. Laat mensen je niet op hol brengen op social media. Loop onder de vleugels van de schepper of onder de vleugels van Allah. Real talk. Oké. En dat doe jij zelf ook, neem ik aan? Zeer zeker. Ik ben iemand die komt van een hardcore lifestyle. Ik heb jaren in de penitentiary vastgezeten. Jaren in isoleercellen doorgebracht. Ik ben back on the streets. En nu leer ik mijn broeders en zusters hoe belangrijk het is om gezond te leven, van je medemens te houden en positief door het leven te gaan. Heel wat broeders en zusters zien het niet meer zitten. Ze zoeken uitweg in de drank. Ze zoeken uitweg in de drugs. Ze zoeken uitweg in de intimiteit. Zoek je uitweg bij de schepper. Maar hoe kom je bij de schepper? De boeken zijn er. Lees de boeken. Mensen lezen niet meer, mijn broeder. Weet je wat ze doen? Hun foto's liken op social media. Hun comments lezen op social media. 80% koopt niet eens meer een boek. Ik zal u zeggen, en als ik lieg mag de schepper mij straffen. Elke avond voor het slapen gaan lees ik mijn broeders en mijn zusters. Real talk. Educate yourself. Hou je hersens in shape. En jij leest veel. Naast de Bijbel, zijn er nog meer boeken die je leest? Ik heb een pagina op social media, Facebook, die heet Slavernij in Suriname. Velen weten niet, is mijn pagina. Ik leer mijn broeders over het verleden van de slavernij in Suriname. Over Fort Buku, over Baron, over kapitein Broos, over Anton de Kom. Al die vrijheidsstrijders van back in the days. Daar leer ik mijn broeders over op mijn pagina Slavernij in Suriname. Voel je je weak? Ga back to your roots. Educate yourself with books. En je zult de kracht weer vinden, mijn broeders en mijn waardevolle, adembenemende, sensuele sisters. Amen. Oké. Yes. Oké dan. Hey, en je vertelde net dat je vastgezeten hebt. En waarvoor heb je vastgezeten? Because I was a bad motherfucker. Ja. I was a bad boy. I used to stick them up. Oké. Begrijp je? Ja. I just take. Oké. Maar als je het leven gaat leren kennen en van goede huizen komt en een goed hart hebt, vroeg of laat zal de schepper je raken. Hij zal jouw ziel raken, vroeg of laat. En dat heeft de schepper met mij gedaan op het moment ik de boeken opensloeg. En het raakte je? Het raakte je, het heeft me bekeerd, het gaf me openbaringen. Het heeft me de persoon gemaakt die ik nu ben. Kijk naar Agosu Bomani. Ik deed shows met Tauchi. Ik ging op tour met Glenda Peters. Nu motiveer ik broeders en zusters worldwide on social media. Agosu Bomani. Iedereen schreeuwt die naam nu. Yes, real talk. Oké, en dat is dankzij de schepper. Yes, real talk, brada. Isabi, mijn moslimbroeder hier zo. Hij is mijn moslimbroeder die hier ziet staan. Hij gaf me de Koran. Hij gaf me de boeken van de islam. Sindsdien ben ik bekeerd. En sindsdien gaat mijn leven zoals mijn leven hoort te gaan. Met geluk, met positiviteit, met liefde, met warmhartigheid en een hoop wijsheid. In de boeken van de schepper zul je de wijsheid vinden die je nodig hebt om correct, sterk en gezond door het leven te gaan. Maximum respect de man called Elijah Muhammad van de Nation of Islam. Maximum respect Farrakhan. Rest in peace Anton de Kom. Rest in peace kapitein Broos. Rest in peace Bonnie. Rest in peace Miss Alida. Alle them freedom fighters in Suriname en even in Curaçao, zoals Tula. Thank you. Hey, je noemde net dat mensen niet meer van zichzelf houden. Dat mensen niet meer die dingen doen waarvan jij wil dat ze die dingen doen. Dat mensen zich van God afgekeerd hebben. Maar het is ook een feit dat God eigenlijk op de tweede plaats is komen te staan. Want nu is er een andere God. God van de valuta. God van het geld.
Wel zal ik je wat zeggen, lieve heer. Social media is nog een grotere god geworden dan die valuta, trust me. Social media is nog een grotere schepper geworden voor de meesten dan real talk. Maar wat de mens moet doen, even nadenken. Wat is belangrijk in het leven? Is die drugs zo belangrijk? Is die crack zo belangrijk? Is die 18-plus rummel zo belangrijk? Die Camagras, die Viagra's, die anabolen, die onrein eten. Is dat zo belangrijk? Nee. Weet je wat belangrijk is? Self-love. Ik moest van mezelf leren houden, want ik hield niet van mijzelf. Dus door van mezelf te houden, krijg je openbaringen. Real talk. Ik slaap elke dag, jarenlang, zonder één nachtmerrie. Begrijp je? You got to clean your soul, reset your mindset. Al mijn broeders en zusters die kijken. En communiceer met je kinderen. Laat ze niet aan hun lot over. Ze lopen met een wapen op straat. Een mes, een pistool, met bommen. Communiceer met je kinderen. Kijk in hun tas. Kijk bij hun buik of ze geen mes bij zich dragen. Real talk van Agos Bomani. Zit niet de hele dag te scrollen, moeders en vaders, op social media. Check je kinderen. Real talk. Dank je. Dank je daarvoor. Want dat vind ik echt krachtig. Het is zo. Die ouders zitten de hele dag op social media. Ik weet, je hebt het druk met je werk. Ik weet, je werk is belangrijk. Maar je kinderen zijn belangrijker. Wil je dat ze TBS krijgen? Jeugd-TBS. Huh? Je gaat niet eens een advocaat betalen. Veel van die jongeren hebben niet eens de money om een advocaat te betalen. Real talk voor Agos Bomani. Daarom zeg ik mijn broeders en zusters, vaders en moeders. Zorg dat je kinderen niet in de problemen komen. Communiceer met ze. That's all you need to do. Heel de dag kan je gaan twerken in de club op je blote voeten. Met een ecstasypil op je tong. Heel de dag ben je in de club Hennessy aan het drinken. Ballonnen aan het blazen. Ik heb je gezien, mijn sister. Je was op je blote voeten. Ga je kinderen educaten om respectvol door het leven te gaan. Om geen drugs te gebruiken en niet met een wapen te lopen. Oké dan. Hey, en jij houdt van jezelf. Hoe heb je dat gedaan? Hoe heb je geleerd om van jezelf te houden? Zoals ik al eerlijk zei, brada, de meeste lof ga je vinden in de boeken. Real talk, mi man. Echt waar. Onze broeders en zusters lezen die boeken niet. Weet je wat ze lezen? Hun comments op social media. Dat is wat ze lezen. Nou, wat lees jij? Hoe ben jij daar gekomen? Brada, ik kan zoveel boeken van je opnemen. Hoe ben jij van jezelf gaan houden? Brada, het begin, lees het boek Het Geheim van Positief Denken. Lees het boek, niet morgen, maar nu. Maar lees het boek, Master Your Mindset. Als je nu één tip zou kunnen geven, wat zou je kunnen doen, praktisch, hands-on? Wat zou je kunnen doen om van jezelf te gaan houden? Van jezelf te gaan houden wat je zou kunnen doen. Begin van die drugs af te blijven. Begin van die crack af te blijven. Stop met gokken. Ga niet de hele dag in een café zitten. Je waardevolle centen uitgeven aan mates. En aan je matties en de blitz uithangen. Leer van jezelf houden, brada. Leer zien dat je waardevol bent. Het enigste aan wie je hoeft te bewijzen is die persoon die je ziet in die bombeklad spiegel. En dat ben jij zelf, brada. Je hoeft je niet uit te sloven voor je broeders en je sisters. Today they love you, tomorrow they might hate you. Dank je. Oké dan. Hey, dit is een heel fijn, warm, geladen, mijn excuses dat ik zo pittig spreek. Je hoeft je niet te verexcuseren, want ik ben blij dat je zo bent. Ik ben blij dat je me het vertelt. Ik ben blij dat je dit deelt met ons. Want dit is mag ik wat zeggen? Een beetje nodig hebben. Daarom ben ik zo'n grote influencer geworden op social media. Weet je, het doet mij pijn. Ik meen het als ik zie, elke keer op social media ben. En ik zie mijn broeders en zusters ruzie maken, uitschelden, vechten, twerken met een kont. We hebben veel meer wat we ze kunnen laten zien, mensen. Waar zijn onze sisters? Back in the days leerden de mannen van de sisters. De sisters waren onze steun. Waar is die steun gebleven? Back in the days, als die op de plantage, die slaven daar waren, we gingen ze bevrijden. Maar nu, wanneer een broeder, een zuster ziet, we kijken elkaar niet eens meer aan. We kijken in onze telefoon. Geen liefde meer. Als iemand hoi zegt, je denkt gelijk, die persoon wil je versieren. Some brothers are happy to see a sister, some sisters are happy to see a brother. Niet omdat hij je zwaait, sister, wil zeggen dat hij je leuk vindt. Laten we warm met elkaar omgaan, met liefde met elkaar omgaan. Zoals de schepper, de leven is zo besmeurd. Dat wil niet zeggen dat wij ook besmeurd moeten leven, mensen. Want we kunnen keuzes maken en laten we de juiste keus maken. Real talk. Dankjewel, dankjewel. Oké, hey.
Dankjewel voor dit super fijne gesprek. Ga ik bewaren en ga ik al mijn songs en al mijn aantekeningen mee maken. Real talk. En ik meen wat ik zeg, broeder. Ik geef een shout-out aan mijn daddy, Papa Tauchi, met wie ik mijn shows deed, die me veel kennis heeft gegeven. Die altijd voor me klaar heeft gestaan. Biga van Winkri Milau, Django in Suriname, Yesai, Jaws, Muntje, Meijer. Alle de man, zij steun me, die me steun hebben gegeven om te zijn de persoon die ik nu werk. Om te zijn de persoon die ik nu ben. Brian Lontu, Fred Lontu, alle de man, big up on uzelf. Machiavelli Orfeo, big up. Basha Ranking, big up. Sister Patty, big up. Ronnie Brunswijk, Mimati, big up. Yes, I, Selassie, kaboom. Oké dan, thank you. Zo, dat was het weer voor vandaag. Kulturu TV. En als u nog niet geabonneerd bent, doe dat dan nu. Volg Kulturu TV online of via social media op TikTok, Facebook, Insta, YouTube. Like, subscribe en join de club. En als u een verhaal heeft dat u wilt delen met Kulturu TV, dan kunt u contact opnemen door een e-mail te sturen naar info@kulturu.com. En als u dat te ingewikkeld vindt, kunt u natuurlijk ook gewoon even bellen. Het nummer ziet u hieronder in beeld. Wij van Kulturu TV komen graag bij u langs voor een prettig gesprek. Fijne dag. Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staat? Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get
Somebody on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. Yo, get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.